Anneke Toring van de FNP. Klappen ze natuurlijk voor. Nee, ze hebben juist zo wat jongen Klaas. Als het door rondelijke kwaliteit gaat, dan vindt de FNP, die vindt dan eigenlijk dat de boeren we eigenlijk wel naar het bouwvlak of een groter bouwvlak te kennen. Want het gaat hier door rondelijke kwaliteit hier toch. En dan vinden we dat kindermaat en dat we de jonken eerst stellen kindermaten, zodat je ze kennen, dat je me ook goed besjoggen van hoe past dit in het landschap. En ik denk dat we hebben een fantastische reis van de middag, dat we daar voorbeelden van jongen hebben van hoe het net kan en net maat en hoe het al kan. En ik zou zeggen van dat je maalkoor, dus als je zegt van jouw boeren een groter bouwvlak. Dat mag ik dat even als probleem stellen? Want waar jouwt dan wat en bepaalt dan hoe? Hoe moet dat dan? Doet de provincie dat dan? In regeljouwing of zo? Ik denk dat de provincie er primair voor is om streekplannen op te stellen, om mijn gemeenten in samenwerking die zaken aan te spreken waar de bedrijven wel uitbreid zich kennen en waar ze dat net kennen. Nee, maar Annetje zei erbij, ik hoe die plaatser uitshot. Dus jouw maat vanuit de provincie, de architecten. Nou, als je praat over grotere plaatsen, en wat ik krijg zei het, maar het goed landschap inpasbaar wezen. Maar waar bepaalt dat? Jemme of die architect uit Denemarken? Dat bepalen we volgens mij. Want die boeren die willen best meewerken aan een goede kwaliteit van de landschappelijke inpassing. Een goed beeldkwaliteitsplan willen zij best meewerken om een stukje kwaliteit in de rommel. Maar had een boer dat nou net wil, die in de Noordoospolder die bargestalde bouwt bij de Lemmer, wil dat net. En die gaat gewoon zijn gang. Wil je hem dat behinderen of net? Die moet even oppassen om die boer uit Emmeloord hier een bargestal van 60 meter hoog bouwen te laten, want dat moet beslissen. Dat wil je ook verbieden. Wil Tom van Maurik dat verbieden? Ja, dat gaat de hut. Ik zeg alleen maar, als je praat over een vestiging van nieuwe intensieve veehouderij, Groenboon, daar maar we horen mee omgaan. Maar ik in de intensieve veehouderij ben diezelfde familiebedrijven weer. En we moeten wel goed zijn, dus ik een motie was in de stad niet eigenlijk direct de hele intensieve veehouderij op een slot zetten voor, hebben we net op meewerken omdat wij vinden dat je die bedrijven die er binnen, kan je net van hier een op een slot zetten en dan moet je goed mee importeerd gaan. En je moet vooral die familiebedrijven, want daar zit lieke goed die familiebedrijven onder. Oké, Van Maurik, in hier is bij de provincie iedereen in paniek, want dan wordt er wat grotere veeplaatsen gebouwd en dan, hoe komt dit nou weer? En dan zeg ik, jongen, let het dan vrij of nee? Ik vind het helemaal een herhaling van de discussie van 20-30 jaar toen de eerste lichtboxen stonden gebouwd waren. Toen wie iedereen weer alles overeen was van hoe komt het met het Friese landschap. Toen kwamen de mengvoersilo's van 25 tot 30 meter heen. Alles en iedereen weer stuurd. Toen kwamen de windmoen, we zijn nog stuur van de windmoen. En dan komt er een grotere stal en iedereen is weer stuurd. Ik ga een reactie van Jenne Hoeken. Hier hè, Klaas. Geert Kooistra, LTO. Nou, ik wil wel de Friese politiek even de nieuwe plaats even van tegenhalen. Dat we daar even overheen. Ik ga in de Van der Galië, want die wil die keiboeten door. Wil je dat dwingen als een boer het net doet? Ja, je kan het misschien net uitdwingen. Je kan de boer net verplichten om keine boeten te doen. Maar ik denk ook, als de boer, die doet er vaak ook wel dingen bij. Maar als hij shot naar je toerisme, de doorsnee toerist. Stel een Amsterdammer die het midden in de stad woont. Die vindt het toch prachtig als er hier in Friesland komt, dat er de kajak in het land shot. Dat vindt die Amsterdammer mooi. Maar die boer, vindt die dat ook mooi? Nou, die boer die kan daar ook best wat aan hebben, want dan daardoor komen er dus meer toeristen en die kan misschien hun eigen producten dan verkeerd aan die toeristen. Dus ze moet ook zijn dat... Dan geef even kwaad en dan Tom. Ja. Nou, ik word toch even weer waarom naar dat landschap. Het gaat even om kleurstelling dan, denk ik. Ik zeg dat, of ik jette dat in Littensrediel, dat je met elkaar als burgers en als boeren en als landschap... Nee, maar sorry Annetje, als ik even wreed ben, neem je net kwalijk, voor de kortheid. Je bent je mediators, je moet beleid maken. Wat voor beleid was het? Nou, ik wil de boeren daarin heel goed meenemen. Want het had er ook mee te krijgen wat voor hun functioneel is. Vraag u te zeel, Klaas. Ja, Momentje. nou nog even Tom, kwaad en dan ging ik naar Erik. Ik zong we net, daar, ja, doe maar, vreeg je maar. Ja, nou, die politici, hoeveel verstaan hij die van kei? Ik ben er hartstikke voor dat de kei in het land komen. Nou, daar ben ik hartstikke voor. Maar als je een goede koe hebt, die houdt 50 liter of 40, die zet je niet met de regen in de wien en in de Rijn. En die zet je ik niet in de hittezinnen.
En die jaaien ik niet in de drek. Dus ik snap niet wat ze daar bezeuren achter die tafel. Want uiteindelijk heeft er helemaal geen verstand van. Nee, ik wil eerst op de nieuwe pleersing in, de vrege kooster en nooit. De nieuwe pleers is een manier waarbij een aantal mensen zeiden van Sansa, zodat het hier bebouwd worden kunnen. Ik vind het behoorlijk omslachtig, maar ik zit er op zich wel de voordeel van. Als het nou zo is dat bijvoorbeeld een Hoes en Hiem, de schoonheidscommissie, er net een mooi werkje wil, omdat ze dan letten net met hoe het bouwplan zelfs adviseren kunnen en een advies hielp misrennen, dan zeg ik, dan mag het net doen, want dan wordt de boer op nij geconfronteerd, maar mensen die op verschillende momenten adviseren willen. Oh, Annetje zei het, let ze dan in knoop waaien. En vreeg je dan geen advies van Hoes en Hiem? Nou, we hebben het ik een voorbeeld zien en daar hier... Nee, maar dat zei ze toch? Daar hier Hoes en Hiem over besluiten. Nou, als je zegt hoe dat dan is, dan kun je direct vraagtekens bestellen. Oké, dus daar was Hoes en Hiem nou wel de kans. Nee? Dan moet het goed zeggen, is de nieuwe pleers wel effectief. Er moet gewoon één keer adviseerd worden door die bouwplan. Er moet één keer voor betalen worden via de gengedag. En het mag geen vertraging opleveren, het mag de boer geen extra bureaucratie opleveren. Daar gaat het mij om. Hoi, mijn ik wil niet een keer op die manier. Het is inderdaad zo dat als je, er bent hele goede bedrijven die de kei hoe die binnen hebben. En bij de kei goed verzorgd worden, goed plak hebben, bij de kei ik beter qua gezondheid presteren. Even los van de melkproductie, maar qua gezondheid gewoon beter presteren. Maar de brinkboeren die zeggen van ja, eigenlijk vind ik het wel wat Van der Gaal is. Oh, wat wil je als provincie daar ontwaan ademen? Ja, maar je moet niet praten leden, want wat Van der Gaal zei dat die kei ik eens naar boeten komen, vind ik mooi. Dat past ik typisch bij Friese landschap. Als ik zeg, dan zo'n op vrijwillige basis aan die boeren vregen maar ervan. Wil je ze misschien naar boeten gaan? Dat kan wijzen dat het ik een rendement, dat ze een rendement erin leveren die matten. Nou, dan mag waarschijnlijk over daar een plus op zetten kennen. Campina is een periode bezig. Nou vreeg ik even aan Van Dal. En dan zal ik even reageren op de laatste wun van Adema en op Spreker in de Seel. En ik heb een vraag van Koos. Nou even snel. Dat is dat de gemeenten die maakt je uit in het bestemmingsplan waar de agrarische bedrijven vestigen willen kennen. Dus daar is geen discussie onmogelijk. Vervolgens gaat het naar de provincie en daar zijn wij voor om het streekplan daarvan goed in kaart te zetten. Dan hebben we het bestemmingsplan en hebben we het streekplan. Dan pakken we de volgende fase. En dat die meneer vregen als je hem verstaan wil broeken, want die kei won het in de rijst en in de drek. Oh, die kei zat wij dat vanmiddag zien in een stal, mijn dakje erop, er is niks mis mee. Woord zeiden wij, we moeten eigen horen wat dieren wil zijn. En dat het werkelijk zo is dat die bisten hun beter vielen in die omjouwing, en die man die zei van wij kennen dat al meer aan de opbrengst per ko, dan is dat een gegeven. Maar we moeten er wel om denken dat het dierenwelzijn daar in mijn naam wordt, en dat we op een goede manier invulling jouwen aan ons provincie op die wijze. Krijg je het een beetje terug van der Gaal en wat het om gaat? Krijg je ze, zei ik, net krijg je ook. Nee, ik denk, jou herstel jezelf wel even. Krijg je ze, zei ik. Ja, maar dat is dus een keuze die is als politieke partij makkelijk. Wat die meneer zei, dat klopt. De productiviteit die veel groter was in de stal. Maar dat is maar krijg West of verkiest. Nou, maar je vindt dat de provincie daar dus een beleid op zet met subsidie of verbod om dit te stimuleren? Nou, op subsidies daar ben wij nooit zo op voor, dus dat moet maar net. Maar ik denk dat er echt wel een protte boeren binnen die het echt hun beesten wel boeten erin hadden willen. Dus. Voor een onderwerp. Net meer door die kei. Dan willen we het even over de rondelijke wandeling hebben. Je hebt om mooi Friesland. Maar als je beheren Veensjug, het is al hier industrieterrein. Als je belauwerd komt, het is al hier industrieterrein. We hebben geen enkel idee wat mooi is. Van Maurik, de beste grootste vernieler west van het landschap daarin Lauw. Als ik van jou naar Haas rijd, voor dat geboortpak, dan vind ik die industriële bebouwing bij Haas, die grote koelpakhuis, die vind ik altijd geweldig. En Van Maurik vindt het fantastisch, prachtig en zo eindig in sfeer hebben pauze, Jurjen. Het is net Leeuwen, hoe het het jong fantastisch gaat. Nou, we krijgen een pauze. Bedankt. Heren en dames, geweldig, dank u wel. Hoe lang wordt de pauze? Kwartier. Pauze duurt een kwartier.
Dames en heren. Hij doet het. Wil je hem je plak weer innemen? We gaan op naar de tweede ronde.
Nou, als je hem stadig of je een plak wat innemen, dan kunnen we wat huishoudelijke dingen zeggen. Dat heb je misschien net in de gaten, maar wij zijn jo het deel van een heel multimediaal circus. Wij ben ik al hier op het internet. En er zit achterin een collega, jong van de Ljouwte Krant, er zit een hele jong al hier twitters op te typen en er komen bij reacties op. Maar die reacties zijn nog een beetje, af het zou zeggen, maar een beetje wat vriendelijk. Van dit wil er zijn, dat wil er zijn. Eigenlijk weet het wel mooi dat er wat ondogenser twitters komen met zeg maar wat hele pijnlijke vragen om mensen hier. Want het goed was dat achteruit de zeel via Erik met de microfoon zo'n tweetje wegkomt en dat iemand die meent dat er een mooi betoog heeft in een vloert wordt door een scherpzinnige maaiharker of jogger thuis. En Erik had er met die microfoon en ik wou hem denken, nou door het te lang dat die maaie komt, gaan even staan, roeper terug in, hoe groter chaos, hoe mooier het we het vinden. Maar als je hem zegt, wij harken er in alle vriendelijkheid wat naar, dat is ik perfect, want het zat van de schoofgang, vonden wij dat ik heel mooi. We bezitten er wat tempo in te houden. We hebben het nou. Er is een vraag, ik krijg een vraag in die hoeken, maar daar kom ik zo Ja, roep maar even. Ja, natuurlijk, heel goed. Nou, zal ik het jou vertellen? We doen het nog mooier. Wij doen nu de eerstvolgende ronde dadelijk vragen wij van deze beide heren. Dus dat voldoe ik even nog. Maar de volgende ronde is de beestjes in het Friese landschap. Van vos tot gans tot skries en het liep. Hoe moeten we daarmee omgaan op dit land? En we horen dat er ik nog wat over dat nee, dat is wel nog niet. Ja. Ja, Hilkema. Hoe is het nou? Neem je hem het nou horen of hoe is het? Want dan kan ik wel wijgen. Nou, vertel maar. Ik kom, mevrouw, ga maar zitten. Ik voldoe gewoon. Nou, u weet nog niet wat mijn vraag is. Jawel, natuurlijk wel. Als ze... aan het CDA en aan de ChristenUnie hoe zij dieren, het omgaan met dieren en het vee, hier in Friesland, in de intensieve veehouderij, bij melkvee, hoe zij dat zien aan de hand van hun beginselen. Ja, maar dat wil krijgt ze dat ik ga dat vragen wil.